Eerste jaar hier valt het best wel mee met de onzekerheid. Dan maken we gewoon anticiperen, zoals ik al zei. Maar bijvoorbeeld voor de vierde kwartaal van het jaar en het najaar, zo 4 maanden vooruitzien kennen we. Ja, dat is lastig, want we weten niet hoe het komt. Voor BKS-elementen nu Dokkum is het flexibeler wezen als eer. Aan de ene kant breidt zij haar bedrijf uit met zo'n 2000 vierkante meter aan ruimte. Maar aan de andere kant is de merk tegen onwis en de toekomst net te voorzien. Een beetje vreemde vergaderen dat, hè? Denk maar eens. Maar goed, wij breiden uit inderdaad. Dat had wel zijn voordeel op dit moment dat we daar 1200 meter bij hadden. Dat we op dit moment de broek kunnen van fight op te slaan eventueel, als het nodig is. Daarnaast, als het hier weer beter worden, dan kunnen we echt werken gewoon produceren in de hal. En dan had het een plus-plus situatie, een win-win situatie. Daarnaast is het in de elementenbouw ook een uitdaging om aan bepaalde materialen te komen. Een van de speciale wan die zij in het Dokkumerbedrijf Broekematten komt uit Rusland en daar zit op dit stuit een boycott op. Ook is het constant anticiperen op hoe de houtmerk er juur vast zit. Op dit moment hebben wij gewoon dagprijzen. Dan verder ben ik gewoon dagprijzen en zodra er handel in wordt, nou, dan ben we heel reëel erin. Met jou gewoon referenties over, jongens, dit is op dat moment een nulpunt, op die prijzen afpraat hadden. En als het geld hier in productie gaat, dan geeft je moet de prijzen dan vaststellen en materieel bij. En je waarom je wil jou waarom. En dat is de realiteit op dat moment. Dags is het op dit stuit geen kommer en kwel voor het bedrijf van Cinia en zijn 30 meiwerkers. Al worden de uitdagingen mogelijk wel groter in de aankomende tijd. Het frist je wel weer op als ondernemer. Hè? Je moet het scherper wezen. Op zich helemaal geen probleem, maar we gaan vaker deze tijd meemaken. Waar ik 2009 en 2014 mee maken met de financiële crisis. Nou, toen ging ik maar al. Dat met z'n allen wel. En vooral met name in de bouw ging het helemaal. En nu mag je gewoon op je hoede wezen. Je moet scherp wezen en je moet gewoon actief wezen in je beleid. En meestal in je bedrijf ook fris houden.